Wat wij zien is dat veel kleine ondernemers eigenlijk heel trots zijn op het feit dat de Waddenzee een werelderfgoed is geworden. Sommige mensen komen expres naar de Waddenzee nu toe om een bedrijfje te beginnen. En willen werelderfgoedambassadeur worden en vertellen hun gasten over waarom de Waddenzee zo uniek is. En als dan de Waddenzee dat predicaat werelderfgoed verliest, is dat voor die ondernemers eigenlijk ook wel een streep door hun Engelse woord businessmodel. Het gaat om een groep ondernemers die net alleen nog in het waardgebied zit, maar haar het op de internationale status van dat waard. Wij zijn heel botwaardig met het donkerte, dus de nacht en al het zusternis die erbij past, passen ik bij het waardgebied. Maar uw activiteiten rond bijvoorbeeld donkertewandelingen en op een kwelder, waarin we praten over bijvoorbeeld de vogelmigratie of de natuurwaarde van het waard. Ja, dat zit in onze bedrijfsvoering en dat willen we graag mooi aan onze gasten. Ja, we zijn mooi een hele protte ondernemers hier in de omgeving. Wat type toerist wil we hier eigenlijk hebben? En dat zijn eigenlijk de mensen die voor dat UNESCO Werelderfgoed komen. Heel persoonlijk, ik ben dus vanuit België vooromgekomen om hier dit te starten. Nou, dat is best wel een risicowest. Dat stukje werelderfgoedstatus voor in Friesland, dus natuur van wereldniveau, het krijgt dat station om te zeggen, ja, dit ga ik doen, want dit is wichtig. En dit is ook belangrijk om na ondernemerschap op deze nog een keer bijzondere locatie in te letten. De Grand Canyon en de, wat is het? Wat hebben we nog meer? De koraalriffen in Australië, die dogen nog maar. Ja, en wij hebben dit. Dit is toch geweldig. De waardvereniging is benauwd dat het boodschap van UNESCO geen loos dreigement is. Haar hopen is dat het Nederlandse geer het net zo vier kommel is. En ik denk ook dat UNESCO aan een nieuw kabinet een hele duidelijke opdracht geeft van beste regering, zorg heel goed voor de Waddenzee, anders gaat die titel eraf. Nederland, Duitsland en Denemarken, maar op zijn lijst op 1 februari een plan hebben voor het behoud van het waardgebied, zei het UNESCO onjoen. Zelfs in tijden van admiraliteit is het buitengewoon Ludema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema, partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Ideco Wonen Westergeest. Wij staan voor kwaliteit, gemoedelijkheid, de beste service en gezelligheid. Ideco Wonen in Westergeest bestaat 30 jaar. Wat is de tijd toch snel voorbij gefietst? Ons assortiment is verrassend en wisselend. Bankstellen, relaxfortuis, woonkamerprogramma's, verlichting, vloeren, woonaccessoires, tafels en stoelen. Klanten beoordelen onze service gemiddeld met een 9,9. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Niks brutsen, ja? Tuincentrum Tuin.
in de Westereen is het grootste tuin- en groencentrum van Noord-Nederland. Met een schat aan buitengroen. Je vindt bij ons meer dan 35.000 vierkante meter met de mooiste leibomen, oude fruitbomen, heesters, coniferen en vaste planten. Maar ook voor mediterrane planten zoals olijven, yucca's en palmen moet je bij ons zijn. Want nergens vind je zo'n mooi en veelzijdig assortiment. Je komt vanzelf in mediterrane sferen. Gewoon in je eigen tuin. Kijk maar eens op goedkopeolijfbomen.nl. Of kom genieten van al het moois in ons tuincentrum in de Westereen. Of je nu een tuin van formaat hebt of een terras of balkon. Voor iedereen en elke plek is iets moois te vinden bij Tuincentrum Tuin. Piraten der La. Piratenfestijn.nl. K. Venema Assurantiën, Regiobank de Westereen. Het vertrouwen op hypotheek, verzekeringen en bankzaken. Persoonlijk betrokken en altijd dichtbij. Van ZZP'ers en grote bouwbedrijven, net Ian had meer een soort variëteit om zijn IJzerhandel Raadsma. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de app of de webshop van Raadsma. Van pur tot bakkie pleur en alles ertussenin. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, vlug leveren. Download de app. Zelfs in tijden van admiraliteit is het buitengewoon Ludema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema. Partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwalt en Dokkum en Kabel Noord. Een hele goede jongen. Het is 8 september 2023. Welkom hier bij RTV NOF. Het is de tweede dag van de Admiraliteitsdagen. De 11e editie alweer. En we zijn er natuurlijk van jongen ook wel live bij. Maar een boordevol programma. Welkom dat je naar u sjoggen via onze televisiestuurders, via het internet, Facebook, YouTube, waar dan ook wij. Blijf bij u van de jongen tot 12 uur maakten wij live verslag van deze vrete jongen van de Admiraliteitsdagen. En ik zeg bewust verslag, want misschien ben je van u gewend dat we echt alles zien letten wat er op de ziel gebeurt. Maar dat is net de Admiraliteitsdagen al een periode. Er gebeurt nog volle meer. Wat dacht je van de Korenmarkt? Of wat dacht je van de markt hier achter mij? Er staat een reuzenred achter mij te draaien, maar er gebeurt nog volle meer. Ik hier een podium. Van Jonne, tussen nou en net alleen nog de ziel, maar ook wat hier gebeurt, wat er in de stad gebeurt. We letten hier van alles zien. Dus reden te meer om zitten te blijven op een bank of weet je binnen. Misschien ben je nog in de buurt van Dokkum, denk je, ik wil er nog in. Ik ga nog geen berichten houden dat de stad op slot zit, dus er kunnen wat mensen bij. Maar bij een verwachting van 100.000 in zijn evenement is het net heel verstandig om hier lang te wachten. Dus ik hoop dat ik jou het jou graag en ons blijf ik maar lekker zitten. Wat we van jullie al die dwang gaan, dat ga ik jou zo dadelijk vertellen. Om 9 uur gaan we in ieder geval schakelen naar de ziel. Daar gebeurt van alles, primeurtjes ek. En er is ook nog een mystery guest. Wat dat is, dat weet eigenlijk nog niet iemand. Maar jou straks wel als je hier zien blijven. 11e editie alweer, hè. Vorig jaar toen vierden we de 10e editie. En dat was echt al zo'n fantastische editie. Misschien win je er wel bij. Misschien je ziet je tussen zien. Of misschien ga je ook als een gedachte van... Ja, dat was zo'n groot feest, maar ik weet er eigenlijk helemaal niet meer van.
daar hebben we een hulpmiddeltje voor. Dit waren de Admiraliteitsdagen van vorig jaar. En dat je dan zo hoe die schepen erbij lezen, kan je vertellen, het lijkt het ieder jaar weer mooier te worden. De fantastisch ziet het eruit, de ziel. Dus kom even zien, maar dat hier kan een keer zijn, maar ik ben zo enthousiast. Natuurlijk, Dokkum, Admiraliteitsdagen, daar gebeurt het, vinden we belangrijk. En daar hebben we van Ionne ook wat spectaculairs op de ziel staan. Want we hebben misschien wel een liedprimeurke, want ik ga je twee fantastische mensen naast me zien. Maaike en Thijs, welkom hier in Dokkum. Je bent 1 of 2 van de castleden van musical De Tocht. De nieuwste musical die we hier in Friesland hebben. Maaike, Dokkum, hast er jood alleen West. Hoe bevalt het? Ah, fantastisch. Ik heb hier vaker gespeeld in de Bonifatiuskapel. Maar Dokkum is fantastisch. En dit is, ja, mensen komen hier naartoe. Het is echt leuk. Ja. Du hast er natuurlijk al een hele preutoje thuis, maar dit mag voor jou toch ook wel weer een bijzondere ervaring wezen. Ja, het is altijd wel weer een feestje hier en geweldig. Ja, mijn broer die leidt hier heel vaak bij de boord, dus ik kom echt heel vaak in Dokkum. Dus ja, wat omgeeft is Dokkum een... Hey, we kunnen net te lang met elkaar praten, want je komt straks wat spectaculair staan. Die musical De Tocht, daar speel je hem natuurlijk in mei. Het theater is opleveren, een uniek theater. Wat viel dus toen je daar voor het eerst binnenkwam? Onze mond viel open. Dat is echt, we hadden natuurlijk wel wat filmpjes gezien, maar dan kom je er en dan zie je pas hoe groot het is. En ja, we hebben gewoon een fantastische plek hebben ze gecreëerd. En ze hebben niet alleen maar een musical geschreven, maar ook een heel nieuw theater gebouwd. Dat is echt heel bijzonder. Spectaculair dus. Ja, dat gevoel kun je net in woorden oerbrengen. Er moest echt dat theater inkomen en dan is... Dat is zo'n wow-effect is dat. Het is zaak dat wij hadden het hier in Friesland nog net meemaken. Dus wij we zijn heel grutsk daarop en wij Friesen mij daar heel grutsk op wezen. Nou hebben we natuurlijk dat schaatsen in ons bloed zitten natuurlijk. Hè? En dat maal, als we dan een beetje tegen de iersvlier gaan of we gaan naar een ierstadion, leidt het iers ook nog eens stil. Maar dat is net zo thuis, hè, bij hem? Nee, het draait echt nog. Dus er mag echt nog eens een keer van draaien. Op en afstappen en ja, dat is wel een dingje. Zeker als toen vroeger net riedenkoerst. Dat had ik al hier leren maken. Dus dat was een openbaring van mij. En nou echt nog eens een keer met die schijf. Maar alles wint. Bouke, alles wint. Maaike, we zien het meest uit dat je maand van start bent met deze productie? Nou, een beetje wat Thijs al zegt. Ik hoop dat we met z'n allen Friesland ook trots kunnen maken. Want dit is wel echt zo'n gaaf iets wat de producenten hebben gecreëerd. We hebben 30 man cast en 30 man figuranten. Een aantal figureskaters er nog bij. En 7 man orkest ook nog. We hebben gewoon een live orkest. Dat is gewoon fantastisch. Nou, ik vind dat... ik als Zeeuw vind dat de Friesen daar echt heel erg trots op mogen zijn. Ja, dat snap ik. Wanneer gaan wij beginnen met die productie? 1 oktober is de première. De eerste try-outs binnen help even maken. 12 september de eerste try-outs. 15 september de eerste try-outs. Ja. En wat ga je hem aan doen? Want wij zijn hier op de markt. Je vlucht straks heel snel naar de Ziel. Wat ga je hem doen?
Ja, wij gaan daar een prachtig optreden gaan we er even doen. Een stukje uit de musical Little Heavy Jaren. En ja, wat we gaan, nou ja, dat zullen die mensen straks wel, denk ik. Ja. Nou, gewoon hingen blauwe jaren. Onwijs volle plezier in ieder geval. En bedankt dat je me hier aan weer. Ja, dankjewel. Door succes. Hè. Ja, dank je. Wij gaan gauw terug, want zij gaan samen naar de Silta om hun voor te bereiden voor dat unieke concert wat er plak vindt gaat. Dat mini-concert, het voorproefje van De Tocht. De musical die dus hier in Friesland in Ljouwert in première gaat. Wij zorgen ook even weer naar de Admiraliteitsdagen. Want zulke Admiraliteitsdagen komen natuurlijk net zomaar te staan. Er moet een prutte gebeuren. En daarom hebben we ook even Richtje Mondsma opzocht. De voorzitter van de organisatie van de Admiraliteitsdagen. Zij neemt dus mij ongeveer in wat er komt te zien bij het organiseren van zo'n evenement. Rustig blijven, genietje. Vooral goed wetter drinken. We hebben verschillende wetterpunten in Dokkum. Is ik al even te zien op onze site. Dat ze weten van, hey, waar staan die wetterpunten dan? Het liedje de warmste Admiraliteitsdagen eer te worden. De organisatie is dan ook druk in de war met een soort van warmteplan. En we gaan nog zien in het programma van, maar we daarin nog keuzes maken. Dat bijvoorbeeld bepaalde activiteiten krijgt te warm binnen. Dus daar gaan we nou echt naar zien. Ook worden er extra beveiligers inzet om alles in goede baan leiden te kunnen. We zeggen dat in ieder geval Justion al heel druk is. Dus dan belooft dat wel wat voor jongens en voor sneeuwen. Wij gaan zeker opschalen en zien hoe we de spreiding goed herkennen. Maar vooral ook dat iedereen zich veilig genoeg voelt om te komen. De organisatie is dus klaar voor het drukste weekend van het hier in Dokkum. En er ligt uiteraard ook wel wat zoene spanning. Zeker, heel veel zin in. We zitten nu als vrijwilligers helemaal met elkaar in deze bubbel. En we hebben natuurlijk het hele jaar al hard naar werken. Dus ja, gewoon ik heel veel zin in. Maar natuurlijk ik zo'n spanning. Pakt het al hier uit, zodat wij het van tevoren bedacht hebben. Hoe valt het samen? Hoe reageren de mensen erop? Vinden de scheid ik leuk? En dan staan we daar dus op de tweede dag van de Admiraliteitsdagen. Juster hebben we de kick-off al gehoord met de jongens onder oren. De ABBA Tribute Band, A-Fever. Het stier groot vol op de ziel. Ik wist net wat ik zeg, dus ik denk dat het gewoon een succesvol begin is. En dan richt je mij haar hele club tegen Grutskop wezen. Je komt een soort mensen net aan. Als je hier naar binnen willen, dan kan dat nou nog. Maar het kan vanzelfs wezen dat het je zo druk wordt dat de organisatie zegt, we kunnen. Ja. Los van dat is het ook belangrijk om goed te zien dat het goed gaat met iedereen. Veiligheid is heel wichtig en dat wordt ook goed in de gaten houden. Ben de Jager, mijn collega, zocht de veiligheidscoördinator op die het evenement van begin tot einde hier in Dokkum in de gaten houdt. Die Justerianen weer wel overweldigend. En dat had dus eigenlijk ook wel een beetje overtroffen. En als dat een beetje tendens is voor de komende 2 dagen, dan roepen we toch de meesten wel op om op tijd naar de stad te komen. Want vorig jaar hebben we de stad al om uren wacht afsluiten moeten. Maar dat kan nou wel eens zijn dat we nog eerder afsluiten moeten. Het schittert muziekers van de Admiraliteitsdagen goed in de smaak. Dat vernemen ze ook bij de veiligheidsorganisatie van het feest. Donge de Jong kwamen er al een heel soort mensen naar de Dokkumer binnenstad en ze verwachten de komende dagen nog volle meer. Maar hoe handhaven je zij dit en de rest van de veiligers? Hier zijn we in principe in het operationeel gedeelte van het zenuwcentrum. Hier zitten 3 centralisten in totaal. Een centralist voor de GOR, dus voor de aansturing van de EHBO. Een centralist voor de beveiliging, om de beveiliging aan te sturen naar bepaalde gebieden op het moment dat er wat bad. En dan zullen we even van de beelden en dan kunnen ze gericht aansturen. En er is een gedeelte voor de organisatie. Dus op het moment dat de organisatie ergens net aan moet, dus dan komen telefoons binnen. En zij ben ik de schakel in principe naar de brandweer. En maakt ze gebruik van een veiligheidsteam. En in het veiligheidsteam dat is een integraal team waarbij de organisatie, de brandweer en de GOR samenwerkt. En die continu tijdens het evenement beschikbaar zijn. Zo'n groot feest jouwt bij de organisatie en burgemeester ook wel wat zo'n spanning. Ja, ik kan er enorm van genieten. Alleen ben ik wel blij dat het snel te midden is. Dat er een lijst van de schouders van de organisatie dat het weer goed en slag is. Aan de andere kant, we zijn natuurlijk hartstikke grutsk op wat je uit de wijs zetten wordt. Dat klinkt vier in de troon, buiten deze stad en buiten deze regio. En daar ben ik gewoon hartstikke grutsk op. Tuurlijk. Je bent blij, zoals Justerianen ben je blij dat het er goed aan is. En dat zal je ook extra wijzen. Dus een beetje gezonde spanning is natuurlijk echt goed.
Maar wij weten dat we aan de voorkant zoveel mijn wandel lijn hebben, dat we eigenlijk scenario's zien hebben, dat we die uitskruinen hebben, dat we denken van, dan ben we er klaar voor. Hè? En dan kan ik mijn gerust hart zeggen van, hey, wij gaan dat met de tijdendagen in en wij gaan er een mooi feest van maken. En zijn ze dus heel wichtig om elkaar in de gaten te houden. Dat hebben we natuurlijk met elkaar een verantwoordelijkheid door. Maar echt gewoon deze mensen die het goed in de gaten houden. Je zegt het hier al nice meer. Dit is toch een fantastisch zicht. Ik zie hier even naar achteren, maar jou kan het al nice meer zien. Dit is de markt op dit moment. We hebben de eerste basdreun al 4 triljoen. Daar gaan ze haast beginnen, want we zijn op meerdere plekken van jongens. Zo dadelijk gaan we hier op de markt een aantal optredens zien laten. Bijvoorbeeld wat toch je van de band Jet Set komt hier. Of wat je denkt, ik wil wat meer hakken, kun je ook nog samen naar de korenmarkt in. 24/7, Nakatomi. Ik weet dat meerdere vrijwilligers van u hier achter de schermen een heel Fox wild worden. Die vinden dat ook prachtig. Maar wat toch je dan ook van het hoofdpodium. Want het stiert er weer fantastisch bij. De Ziel. Daar gaan we. We gaan er verslag vandaan. Vanaf 9 uur tot aan 12 uur gaan we jou van alles zien laten. Geniet ervan. Hier de Ziel van de Admiraliteitsdagen.
It's Martijn Fischer. Soms denk ik bij mijn eigen, wat moet ik hierin mee? Ze kennen het hele weer krijgen. Het is nooit goed, man. Het is altijd nee. Maar ik heb het al bekeken. Vandaag, dit wordt mijn dag. Dan is me lekker aangeleefd. En alles kan en mag. Vanavond ga ik even naar de boom. Gooi alles vanaf en giet me vol. Want ik hou van het leven. Al moet ik soms ook geven. Maar vanavond telt het leven mij beloof. Oh, ik zet de zorgen even aan de kant. En denk niet aan verdriet of trammelaan. Ja, lach ik niet terug. Doe laat mijn glas maar vullen. Dan vanavond ga ik even naar de boom. Als je ontslaat, je moet genieten van het leven. Belangrijk ook hem, trek je van een ander toch niet aan. Want die weet het altijd beter. Dus laat ze zelf naar hun eigen kijken. Ga ik even naar de boom. Gooi alles vanaf en giet me vol. Want ik hou van het leven. Dan moet ik soms ook geven. Maar vanavond telt een leven maar een loop. Oh, ik zet de zorgen even aan de kant. En denk niet aan verdriet of trammelaan. Ja, laat de gieren brullen. Doe laat mijn glas maar vullen. Dan vanavond ga ik even. Oh, heel belangrijk. Je moet genieten van het leven. Het trek je van een ander toch niet aan. Want die weet het altijd beter. Ja, dus laat ze zelf naar hun eigen kijken. Ga ik even naar de boom. Gooi alles vanaf en giet het vol. Ik hou van het leven, al moet ik soms ook geven. Maar vanavond dat alleen maar beloof. Oh, ik zet de zorgen even aan de kant. En denk niet aan verdriet of trammelaan. Ja, laat dit hier brullen. Doe laat mijn glas maar vullen. Dan vanavond ga ik even naar de boom. Vanavond. Zo is dat, guys. Look. Dokkum, zijn we er allemaal? Goed om te horen, jongens. Goed om te horen. Ik ga vanavond Hazelsliedjes voor jullie zingen. Onder het genot van deze prachtige set aan muzikale vrienden. Dit liedje kennen jullie ook. Moest van Joop op dansles. Buonasera! Buonasera, signorina, buonasera. It's time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera. With that wonderful Mediterranean Sea. In the morning, signorina, we go walking. When I was in the dark, I'm inside. My little Judy Jack will stop later. While I buy you a wedding ring for your finger. In the meantime, let me tell you that I love you. Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, signorina, buonasera. It's time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera. We're that wonderful, the Mediterranean Sea. In the morning, signorina, we go walking. When the eyes are
Zo is dat, guys and dolls. Ook in Dokkum eten jullie hem op. Goed om te horen, jongens. De volgende kennen jullie ook, dat is het mooie aan die hazesliedjes. En als ik zeg tegen jullie, bloed, zweet, dan zeggen jullie... Dat dacht ik ook. Ik heb het goed gedaan, maar ik heb fout gedaan. Als ik terugkijk in de tijd, een lach met tranen, zo voel ik mij vandaag. Geproefd van het leven, zoveel vrienden nog gekend. Zeg maar, kom op! Ik heb geluk gekend, maar ook verdriet gekend. Hoe vaak stootte ik me door. Maar toch, ik ben tevreden dat ik ben. Als je zeg er zelf, ik heb geen zin in, toch wel. Nee, liefje, echt hoor. Dat ik jaren slechts vermis. Ik ben echt alleen, ja, echt alleen. Geen gezin meer in mijn kop. Rat niet maar op. Zeg het, met bloed, ik zweet en tranen. Zeg ik rat hier niet maar op. Met bloed, ik zweet en tranen. Zeg ik vrienden, mijn vrienden, kom eens op. Kom op, guys, kom op. Met bloed, ik zweet en tranen. Zeg ik rat hier niet maar op. Met bloed, ik zweet en tranen. Zeg ik vrienden, kom eens op. Jongens, kom op, omdat het gaat komen. Ja jongens, dat zijn ze goed, die hazelsliedjes. Dan ben ik ook blij dat ik ze voor jullie mag zingen. Volgende kennen jullie ook, dat is het mooie. Dit was eigenlijk de titelsong van de musical waar ik ooit in speelde. De musical heette Hij gelooft in mij, dit liedje heet Zij gelooft in mij.
slecht te slapen. Ik vroeg haar gisterenavond, wacht op mij. Misschien ben ik vanavond vroeger vrij. Ze knikte wel van ja, maar zij kent mij. Oh ja. Nu sta ik voor je. Met meer blij in de kroeg. Zo'n nacht te weten heb ik nooit genoeg. Hoe was je? Dat was alles wat te vroeg. Wat te vroeg. Ja hoor, doe het maar gewoon. Want zij gelooft in mij. Zij ziet de God in ons allebei. Zij vraagt nooit, maak je voor mij een strijd. Want ze weet, dit gaat voorbij. Ik blijf blij geliefd. Toen iemand mij ontdekt en ziet. Tot het ieder van mijn soms geniet. Zij verdraait op mij. Zij gelooft in mij. Ik zou wachten tot de tijd dat ieder mij kent. En je teruggezuid op je eigen ver. Op straat zullen ze zeggen, die hazes is bekend. Zolang we dromen van het geluk dat ergens op ons wacht, dan vergeet jij snel weer deze nacht. Want zij draait op mij, daar is mijn kracht. Oh, oh, mijn kracht. Maar zij gelooft in mij. In ons allebei. Zij gaat nooit, maak je voor mij vrij. Want ze weet, dit gaat voorbij. Ik blijf blij geliefd. Toen iemand mij ontdekt en ziet. Tot het ieder van mijn soms geniet. Zij vertrouwt op mij. Zij gelooft in mij. Oh, oh, oh. Dames en heren, dank u wel. Fijne avond. Tot ziens. Applaus voor deze kanjers.
It's Anneke van Giersbergen.
now? Where do we go? Oh, where do we go now? I. Oh, where do we go now? Where do we go? Dankjewel. I hear you before I go to sleep and focus on the day that's been. I realize it's there when I turn the light on and turn over. Nobody knows about my love. They think it's lost on some horizon. And suddenly I find myself listening to a man I've never known before, telling me about the seas, all is lost till eternity. Oh, he's here again, man with a child in his eyes. Oh, he's here again, man with a child in his eyes. He's very understanding and he's so aware of all my situations. When I stay up late, he's always waiting, but I feel him hesitate. Oh, I'm so worried
ik jou. Je bent zoveel voor me geweest. Een moeder, een dochter, de mooiste vrouw. Maar als altijd met iemand die nooit iets zeker weet. Won mijn twijfel van ons geluk. Maar vanavond ben ik hier terug. En ik vraag je, heb me lief. Heb me lief. Heb dit lichaam lief. Bemin mij. Bevrijd mij van het duister. Mijn hoofd, mijn straat loopt hier dood. Wat achtervolgde mij hier naartoe? Was het de prijs van de roem? Of het verlangen om iemand te vertrouwen? Of was het die hyena die jak had? Die dacht dat ik neerval en waarvan ik dacht dat het een vriend was. Maar zijn wij samen niet sterker dan alles wat mij bedreigt? Ik ben klaar voor de strijd met als wapen de waarheid. En dat is, heb me lief. Heb me lief. Heb dit lichaam lief. Bemin mij. Bevrijd mij van dat gevoel van schuld. Verraad mij met een kus. Heb me lief. Heb me lief. Ik weet meer vragen kan ik niet. Wij verzoenen ons vannacht. Bemin mij, streel mij, heel mij. Heb me lief. Anneke van Giersbergen, Koenjem naar Harkje en zien live vanuit de ziel hier op RTV. Wat fijn dat je hem er nog steeds bij bent. Blauw bij is tot 12 uur van de jongen. Zo zeggen je voor Anneke heb ik nog die surprise act. Hè? Martijn Fischer, waar kent hem net? Ja, de man wordt heel vaak vergeleken met die fantastische zanger natuurlijk, die we al hier kennen. En ja, misschien wel een soort imitator, maar ze mij hem eigenlijk net nemen. Martijn Fischer dus en Anneke van Giersbergen. Ik had die krant even bij me, want er is hier zoveel te doen. Het is bijna net bij te horen.
Want wij gaan heel gauw naar een oorplak in Dokkum. Zadadelijk hier op het podium achter mij op de markt gaan we zien naar de grote band Jet Set. Maar voordat het zover is, zullen we eerst naar een orenband die nou lekker bezig is en die mij krijgen via RTV NOF. Papa Farmigas. Oh, het zit er weinig in zo'n bekertje. Yes, speciale gast vanavond. Straight from Portugal. Jorge Fernandes op de trommels. Woehoe!
Bedankt. Joey, je klaar voor? Joey, take it away. Hallo Dokkum! We gaan de bekende doen. Voor degenen die hem kennen, zeker meedoen. Start wearing purple. Start wearing purple for me now. All your sanity and witness in your vanish. I promise it's just a matter of time. So, yeah. Start wearing purple, yeah, la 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 la. Start wearing purple for me now. And Wednesday will all vanish. I promise it's just a matter of time. I know you since you were 20. I was 20. And the next time years from now. A purple little lady would be perfect for a dirty old and useless clown. So hey, start wearing purple, la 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 la. Start wearing purple for me now. All your sanity and Wednesday will all vanish. I promise it's just a matter of time. I know it all from that you cheated to the fool guy. From the scale to Passepartout. Aquí voy tú, de la música y la música. So hey, I start wearing purple. Start wearing purple for me now. All your sanity and Wednesday will all vanish. I promise it's just a matter of time. One more time. Hey, start wearing purple. La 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 la. Start wearing purple for me now. Why don't you start wearing purple? Why don't you start wearing purple? Start wearing purple for me all your sanity and Wednesday will all vanish. I promise it's just a matter of time. So feel, yeah. So hey, I start wearing purple, yeah, la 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 la. Start wearing purple for me now. All your sanity and Wednesday will all vanish. I promise it's just a matter of time. One more time. Hey, start wearing purple, la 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 la. Start wearing purple for me now. All your sanity and Wednesday will all vanish. I promise it's just a matter of time. Take it away from Joey. Vrijgezel, hij is nog vrijgezel, meisjes en jongens. Vanavond wel, Joey. Oké. Welkom, broertje Maya. Yes. Rучник лапнем, just to got you,
Amiga's, hier live vanuit de markt in Dokkum. Ja, het is van alles wat voorbij komt. Hè. Balkan, ska, reggae, pop, polka, klezmer, allerlei soorten muziek. Ze spelen nog terug hier op een markt, dus kom je nog in. Er is nog plakje hier, dus kom vooral deze kant op als je in de buurt bent van Dokkum. Er is nog Saffolle te doen. Straks hier op een markt treedt ook nog de band Jet Set op. En verderop in deze uitsturing gaan we ook nog weer om naar de Ziel. Want daar hebben we nog volle meer mooie steen. Wat toch niet van Boas en Edcilia Rombly wordt ook nog optreden. Maar ik denk dat het heeg tijd is om eens even gewoon om eens heen te zien. Want in de stad gebeurt er genoeg. Er zijn Saffolle mensen op een paard. Bij huis verslagjouwer Esther Leijster de stad instuurde. En we zien we staan uithingend Esther. Want van mij zit je op een heel mooi plakje. Nou Bouke, ik sta hier inderdaad op het VIP-dek. En op de Grutte Ziel om precies te wezen. En kist het wel een beetje jaren. Ja, de stemming zit hier er echt goed in, hè? En Richtje Monsma zit je naast mij vastzitten van de Admiraliteitsdagen. Ja, hoe is dit om op deze vreedtune hier te staan? Ja, dit is wel even een moment. Dit is een moment waar je heel lang naartoe werkt. En wij juisten natuurlijk de officiële opening aan, maar de oudere middag en juist Jon een hele mooie onderhand. Maar dit is wel echt
Ja, de Night of the Proms, dat is echt fantastisch. Is dit het grootste feest van de Admiraliteitsdagen? Ja, vrede jongens en sneune jongens, dat ben wel de jong. Ja, dat we echt alle jeugd binnen en dat er een hele leuke sfeer in de stad hangt. Ja, wij staan al op het VIP-dek. Normaal komen wij er net, maar nou vanwege deze gelegenheid mij het even. Wat voor mensen tippers, maar wie ben dat? Ja. Dit plak is gereserveerd voor onze hoofdsponsoren. Dus die hebben een hele grote bijdrage aan dit evenement. En die hebben een prachtig mooi plakje. Die weer helemaal in de bottomline. En een hapje en een drankje. Dus, heel prachtig uitzicht naar het podium. En wij staan hier boven op het dek met een prachtig mooi uitzicht. Maar hier beneden is echt een soort van dek. Er zit een verschil tussen. Ja. Beneden hebben we sinds het gastendek. Ik vooral onze sponsoren. Maar voor de VIP, dat is hierboven, dat is voor de hoofdsponsoren. Dus dat is sinds maar het verschil. Maar hier is het bier lekker als beneden. Maar nee, dus helemaal prima. Nou kan ik daar natuurlijk vrij weer al staan, maar ik heb volle beter in een rondje dan op het VIP-dek hier. Dus ik neem je hem even mee. Dankjewel, Richtje, veel plezier. Dat is even een rondje. Dan mag ik meestal even gewoon ontikken. Ik zal eerst gaan vrije. Ja. Nee, je staat hier op het VIP-dek. Waarom? Oh, dat moet je bij haar zijn. Waarom? Nee. Zij heeft kaarten gewonnen. Oh, ik zal eens even jaren. Ja, je staat hier op het VIP-dek. Ja. En waarom? Mijn man heeft kaarten van het werk gewonnen. En is het de eerste keer dat jullie hier staan? Ja. En hoe bevalt het tot nota? Ja, mooi, heel leuk. Komen jou ook speciaal voor één artiest? Nee. Voor iedereen? Voor iedereen, ja. Veel plezier. Dankjewel. Nou, we gaan eens even verder. Dus ja. Even zien. Dit is een groot fan, denk ik. Wat zei je dan? Ik ben een groot fan van deze muziek. Ja, dit is toch mooi. Mooi meisje, jongen, hè? Dus, hartstikke leuk. En van waar komen jullie hier? Tot nodig nog net niet hier Oersleen. Dus het wordt helemaal mooi. En van waar komen jullie hier doen, of is het gewoon traditie? Traditie. En dan wordt gewoon gezellig. Komt al in meestal met gin en een praatje. En op het VIP-dek? Echt nog, ja. Ja. Van niet werk, bedrijf of iets, zit je meer? Albert Heijn. We zijn gewoon een keer bijzonder om het zo even te beleven. En met hoeveel collega's mist je? Wie ben je mij zien zeizen? Dat is ook gezellig. Gezellig en mooi weer. Mooi weer. En sneeuw maar er maar even in. Ja. Even nu rusten. Ja. Veel plezier. Dankjewel. Nou, we doen nog even. Ik stel eens even, kom een beetje dichter bij het podium. Ja, even zien. Goeie Joen. Hi. Ja, je staat hier op het VIP-dek. Hoe is dat? Ja, superleuk. Ja, we hebben mooi zicht in ieder geval. Hoe vaak hier staan? Ja, vorig jaar en het jaar ervoor mocht ik hier staan. Maar toevallig toen op een Orion. En hoe bevalt dat om op het VIP-dek dit te beleven? Ja, heel leuk. Ik denk dat het hieronder en daar echt super is. Maar hier is het heel mooi om te zien. Ja. En mis je daar mijn collega's? Of? Helemaal al mijn collega's, ja. Vanuit wat? Wat zei je? En vanuit wat ben je meer? Vanuit Zwanenburg Projecten. Een projectontwikkelaar. Ja. En hoe is dat om met die collega's hier te staan? Want ik kan me vaststellen dat mijn vrouw echt wel leuk is. Ja, alleen nog wij zijn eigenlijk wel zo'n jong team. Ja, dit ik heel leuk vind om nationaal te doen. Dus ja, mijn vrouw is het leuk, maar met mijn collega's is het super leuk. Kind soms echt veel als vrouw. Absoluut, ja, zeker. Ja, en ik ken nog volle meer mensen vrijen, maar Bouke zoals ziek is het hier een en al gezelligheid. En wij doen nog even een rondje terugdokken en dan komen we dan weer bij die terug. Helemaal goed, Esther. Tot straks. Voor dank. Het voor u in de gaten. En je kent thuis dus ik meisje blauw. Hier heb je RTV NOF. 8 september, het is de tweede dag van de Admiraliteitsdagen. Had je tv op RTV NOF en we blauwen erbij tot 12 uur. Wij gaan weer om naar de Ziel, want het knekt hebben we al jaren in dat het Celia Romley ons jongen wie. Die komt straks ongetwijfeld nog een keer weer om. Maar dan wil ik lekker door op de muziek van DJ Stan Alpha.
It's Boaz. Goedenavond, Dokkum! I'm caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? We can't go on together with suspicious minds. We can't build our dreams on suspicious minds. So when an old friend I know stops by to say hello, well, I still see suspicion in your eyes. Here we go again, asking where I've been. Can't you see these tears are real? 'Cause I'm crying. That's all right. We can't go on together with suspicious minds. We can't build our dreams on suspicious minds. And let our love survive. Dry the tears from your eyes. There's a let a good thing die. Darling, I know that I've never lied to you. Yeah, yeah, oh, yeah. I'm caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. I can't walk out because I love you too much, baby. I'm caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Dankjewel. Goh jongens, wat een gek wie er over staat. Gaaf. Was er nog maar more Mustang Sally voor jou? Sally, I bet you better slow that Mustang down. Mustang Sally now, baby. I guess you better slow that Mustang down. You've been running all over town. Oh, I guess you gotta put your flat feet on the ground. All right. Now listen to Sally. All you gotta do is ride around, Sally. Ride, Sally, ride. All you gotta
wiping your weeping eyes. Yeah. All right. Bought you a brand new Mustang. It was 1965. When you come along, you satisfying woman. You won't just let me ride. Mustang selling now, baby. Yes, you got it slow. You've been running all over town. Oh, you gotta put your flat feet on the ground. All right. All you gotta do is ride around. Go, Sally. Ride, Sally, ride. Okay, okay. All you gotta do is ride around. Sally. Oh, yeah, yeah. All you gotta do is ride around, Sally. Yeah, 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 yeah. All just ride around, Sally. You've been running all over town. Oh, you gotta put your flat feet on the ground. All right. All you gotta do is ride around, Sally. Ride, Sally, ride. All you gotta do is ride around, Sally. Ride, Sally, ride. Yeah. Yeah. Hebben jullie het een beetje naar jullie zin, dames en heren? Dat kan toch wel wat harder. Hebben jullie het een beetje naar jullie zin, Dokkum? Kijk, dat is more like it. Doe some more Tom Jones here. It's not unusual to love anyone. It's not unusual to have fun with anyone. When I see you hanging out with anyone, it's not unusual to see me cry. Oh, I wanna die. It's not unusual to go out at any time. When I see you out and about, it's such a crime. But if you ever wanna be loved by anyone, it's not unusual. It happens every day. No matter what you say, you find it happens all the time. Love will never do what you wanna do. Why can't this crazy love be mine? Whoa, It's not unusual to be sad with anyone. It's not unusual to be mad with anyone. But if I ever find that you change at any time, it's not unusual. I'm in love with you. Oh, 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 Dank jullie wel, dames en heren. Tot zo.
Lieve mensen, kunnen jullie een beetje hoog zingen? Even de stem losmaken. Want we gaan een hele mooie van Kate Bush zingen. En dan kunnen jullie allemaal lekker mee zingen in het refrein. Goed? You had a temper like my jealousy, too hard, too greedy. Could you leave me when I needed to possess you? I hated you, I loved you too. Bad dreams in the night. You told me I was going to lose if I left behind my wuthering, wuthering, wuthering eyes. It's me, I can't come home. So go, let me in your window. It's me, I can't come home. So go, let me in your window. It's
Weet je wat jullie zijn? Simply the best. Het is echt... Call you when I need you, my heart's on fire. Come to me wild and wilder. Oh, you come to me
heb goed nieuws voor ons allemaal. Dat betekent dat de 16e Elfstedentocht over 3 dagen geschaatst zal worden. Het zal wezen. Oh, yes. Als het zwaar wordt, dan pak ik je hand vast. Sleep je dwars door de duisternis heen. Elke stap vind je mij aan je zijde. Dus nooit eenzaam, maar samen alleen. Tot het stil is, tot het licht is, tot de storm die geraast heeft verdwijnt. Tot het stil is, tot het licht is en de zon na het duister weer schijnt. Langs storm, aan rotzooi en ballast. Mijn naam en ik ben er meteen. Neem mijn hand en dan zal ik je leiden. Dus nooit eenzaam, maar samen alleen. Tot het stil is, tot het licht is, tot de storm die geraast heeft verdwijnt. Tot het stil is, tot het licht is en de zon na het duister weer schijnt. Leef je grauwe en sombere dagen. Stort de hoop die je koestert ineen. Ben ik even de arm om je schouder. Dus nooit eenzaam, maar samen alleen. Tot het stil is, tot het licht is, tot de storm die geraast heeft verdwijnt. Tot het stil is, tot het licht is en de zon naar het duisternis schijnt. Ik steek het was door de duisternis heen. Tot het stil is, tot het licht is, maar samen alleen. Dokkum, goeioen! Goeioen, wat een feest mensen, wat een feest, prachtig. Dat weer een heel iets stukje uit de nieuwe musical, De Tocht. Maar omdat het zo'n eer vinden om hier te wezen, hebben we een liedse takgifte hebben we nog ingestudeerd. En voor Bertrie en voor mij is het net zo moeilijk om in het Fries te zongen, omdat we allebei uit Friesland komen. Maar ik heb 4 collega's bereid voelen uit Noord-Holland en Amsterdam en omkreten om het echt in het Fries te wagen deze jaar. Dus speciaal voor Dokkum, deze Fries volkslied. Oh,
hold on. Put on my blue suede shoes and I boarded a plane. Touchdown in the land of the Delta Blues, in the middle of the pouring rain. W.C. Handy, won't you look down over me? Yeah, I got a first class ticket, but I'm as blue as a boy can be. Yeah, I'm walking in Memphis. I was walking with my feet 10 feet off the bill. I was walking in Memphis, but do I really feel the way I feel? I saw the ghost of Elvis down on Union Avenue, followed him up to the gates of Christmas. Then I watched him walk right through. Well, security did not see. They just hovered round his jewel. There's a pretty little thing waiting for the king down in the jungle room. When I was walking in Memphis, I was walking with my feet 10 feet off the bill. I was walking in Memphis, but do I really feel the way I feel? They've got catfish on the table. They've got gospel in the air. River and green, we're there to see. When you haven't got a prayer. Boy, you got a prayer in Memphis. See, Mary plays piano every Friday at the Hollywood. And they brought me down to see her and asked me if I would do a little number. And I sang with all my might. She said, tell me, are you a Christian child? And I said, ma'am, I am tonight. Walking in Memphis. I was walking with my feet 10 feet off the field. Walking in Memphis. Do I really feel the way I feel? Walking in Memphis. I was walking with my feet 10 feet off that field. Walking in Memphis. But do I really feel the way I feel? Yeah. Put on my blue suede shoes and I boarded a plane. Touchdown in the land of the Delta Blues, in the middle of the pouring rain. Touchdown in the land of the Delta Blues. Middle of the pouring rain, rain. Walking in Memphis. Dank jullie wel. Dames en heren, het orkest, de band. En wat zijn jullie te gek. Het volgende nummer is een eigen nummertje. En die heet Low Street Number 55. En heb ik hier met deze man naast me geschreven. Maurice van Hoek, dames en heren. Girl, may I help you find what you need? I've got flowers, chocolate and sweet. Are you looking for something to read? Or just
shop is open only for you. You can come in and have a look, but only if you want to. Now I can see that you could love me. Keep snooping around, come back to me. I'll be make it look pretty. I'll be right here on Love Street 55. I got free tickets only for you, and it's been broken, so it ain't. Yeah, there's love in your tenderness and much more. I'll sell you that midnight kiss that you ain't never had before. Now, if my shop is open only for you, you can come in and have a look, only if you want to. I can see that you could love me. Keep snooping around, come back to me. Now whatever time make it look pretty, I'll be right here on Love Street 55. I got free tickets that can take me to Rome. We can go wherever you want. Let's fly to the sun. I can see in your eyes that you can love me. Oh yeah, keep snooping around. You come back to me. Whatever time I make love with you, I'll be right here on Love Street 55. Oh no, yeah. I'll be right here on Love Street number 55. Yeah, my man. Thank you, Al. Is er iemand toevallig fan van de Blues Brothers? Kijk, dan zie ik een hand omhoog gaan. Dit is voor jou dan. Coming to you on a dusty road. Good loving, I got truckload
Dokter, dank jullie wel. Ciao.
het zingen zijn Sanne en Aisha. Yes. Alright. Ik ga nu weer een oude klassieker doen, want ja, het hoort een beetje bij mij en het hoort ook een beetje bij deze prachtige avond. Dus ik ben helemaal fan van die vrouw waar ik het over heb. Ik heb haar ook nog eens mogen ontmoeten toen ze in Carré in Amsterdam optrad. Nou, ik voelde me zo klein. En het was echt een eer en een droom die uitkwam. En ik heb het over Miss Gladys Knight. Dus lieve mensen, ook op het bootje. Let's shake a little bit, okay? Here we go. What you gonna do when she comes around? When she starts going through her eyes? Will she beg you to take her back? Will your love for me remain intact? Or will you run to her? Baby, my love is on the line. Baby, don't change your mind. Don't change it. Please don't leave your past behind. Baby, don't change your mind. Don't change it. Don't change it. Oh, they say love is true. What you gonna do when she looks at you? When the sun comes in your head, make you take back the things you said. Will you get real respect? Oh, will you stay with me? Baby, my love is on the line. Baby, don't change your mind. Don't change it. Be strong and leave your past behind. Baby, don't change your mind. Don't change it. Don't change it. Give it up, set to the accent and take a bow. But I don't wanna do it now. So I'm praying some way, somehow. Baby, you'll stay with me. Alright, baby, clap your hands, come on. Baby, don't change your mind, come on. Don't change it. Be strong and leave your past behind. Baby, don't change your mind. Don't change it. You know she's not mistaken. Baby, don't change your mind. Don't change it. You know my love is genuine. Baby, don't change your mind. Don't change it. Hey, come on up, dogs, let's see you all. Baby, know that you gotta be strong. Baby, don't change your mind. Hey, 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 hey. Hey. Baby, know that you gotta be strong and leave your past behind. Baby, don't change your mind. Don't change it. Dank jullie wel. Maar ik kan hier natuurlijk niet weggaan. Weggaan uit het schattig mooie plekje in Dokkum. Zonder het liedje te doen waar het voor mij eigenlijk een beetje voor de tweede keer echt is begonnen. En zing met volle borst mee, hè. Laat me naar huis gaan naar Amsterdam met het verhaal dat ze hier helemaal los gingen. En dat iedereen hier moet komen. Want het is super gezellig en super mooi.
lieve mensen, mooie mensen. Dames en heren, ik heb het over hemel en aarde. Here we go! Nederland was groen en killer dan van alle twee. De wind die lag nooit stil, mijn liefdesleven des te meer. Wat ik in jouw ogen les, zo staat bij mij het vuur. Ze wordt nog alles onderschat, de kracht van de natuur. Kom! Hemel en aarde bewegen als je voor me staat. Het is voor mij bewezen dat het nog bestaat. Hemel en aarde gaan open als je mij aanraakt. Ik wilde nooit geloven, maar er is meer. Het is een hemel en aarde. Zwarte luchten weken open aan de horizon. Nu zijn ik wel warmen aan de stralen van de zon. Ik heb de liefde geprobeerd, nooit was het wat het lijkt. Maar ik zag de toekomst toen ik in jouw ogen kijk. Aarde bewegen als je voor me staat. Het is voor mij bewezen dat het nog bestaat. Hemel en aarde gaan open als je mij aanraakt. Ik wil er nooit geloven, maar er is meer. Hey, hemel en aarde, als je voor me staat. Het is voor mij bewezen dat het nog bestaat. Hemel en aarde gaan open als je mij aanraakt. Ik wil er nooit geloven, maar er is meer. Oké, ik heb jullie echt nodig. Here we go! Kom op, keihard meezingen. En put your hands together. Hemel en aarde. Alright, ik hoor jullie niet. Here we go! Hemel en aarde. Come on, come on. Hemel en aarde. Als je voor me staat, het is voor mij bewezen dat het nog bestaat. Ik wil er nooit geloven, maar er is meer. Live vanuit de Ziel. Je pakt met je mij bij Adje TV op RTV NOF. Verbinden nog tot tolvoeren van Jonne. Daar gaan ze nog verder op de Ziel. Daar zijn ze nog druk bezig. Tot tolvoeren wordt er als achter mij gebeurt echt van alles. Daar kregen we Samatien nog volle meer te zien. Want de live band Jet Set is daar bezig. En ik kan je beloven, het rent hier helemaal vol. Het is hier echt ontzettend gezellig. Wij gaan eerst even weer de stad in. Want Esther is daar weer aan het roeren. Ze zoekt naar al je plakken weer wat te beleven is. Esther, volgens mij best nog in de buurt van de Korenmarkt, denk ik ongeveer. Het is daar vrij druk, denk ik. Nou, ik kan eigenlijk wel zeggen dat het hier het drukste is. Ja, ik sta nu op de Korenmarkt, een beetje echt, ja, in het centrum van Dokkum. Volle jeugd hier. En van mij zit de sfeer hier echt hartstikke goed in. Dus we zullen even jaren wat de meeste hier vinden op de Korenmarkt. Iedereen draait snel voort, natuurlijk altijd hetzelfde. Hoe vinden jullie de sfeer hier? Ik vind de sfeer geweldig. Ja, een mooie sfeer. En wat vind je zo mooi aan de sfeer? Gewoon gemoedelijk, al je mij elkaar. Maar de muziek, de meisken. Ik ga niks met de muziek. Maar je steen je toch? Ja, omdat daar echt niks van is. De sfeer is wel geweldig. Ja. En waar ben je hier? Bij mijn vrouw. Via net. Maar wel gezellig. Ja, zeker. En mooi weer? Dat weet ik net. Ik ga draaien bij thuis, dus daar mag volle oppas voor krijgen. Dus teken net. En die kon je hem net meenemen? Nee. Misschien van morgen hoe die? Ja, dat zeker. Morgen horen, morgen hoe die. Zeker. Zo zei ik er niet van. Dank u wel. Nou, we gaan even de trohinnen proberen erin. Het is nog... Even. Lukt het wel om die paard te vinden?
Ook gezellig druk of te druk? Of... Het is te druk. Te druk? Ja. Ik mag gaan in. En wij zin in het? Nou, even ergens vinden wij het net zwit. Maar het is goed en best warm, dus dat is best lastig. Ja, nee, maar gewoon even kort van de meesten. Dat is beter, vind ik. Zie je hem al de hele juni bij de koornmarkt? Ja. Ja, echt leuk, hè, maar ja, mijn vriendin is vol. Eigenlijk was het gewoon vieren. Ja, eigenlijk. Ja, dit is gewoon succes. Hoe vind je met je dat auto? Ik zeg hem al zien, ik dacht niet wel vast zeggen. Hij wil graag wel het haar. Maar vaak ben de mensen die dat zeggen, die wil vaak zelf aan het bed. Dus ik sta niet veel hoor. Maar wat is hier al, Jan? Wie vindt dat? Ben ik net, ik ben naar mijn 40. Vregen stel me even. Maar binnen vrienden, familie, collega's? Weet ik eigenlijk niet meer, maar vreeg hem maar even. Ik krijg net zo vol uit. Wat ben je van elkaar? Sorry? Wat ben je van elkaar? Wij zijn kameraden van elkaar. En waar kom je bij? Wij zijn hier in de Binnenstad. Nou, je bent goed voor elkaar. Wij hebben geen keuze, wat je wil hinnen. Maar is het een goede keus of... Sorry? Is het een goede keus om je wel te wijzen? Natuurlijk, ben gezellig. Ben gezellig. En waarom sta je hier op de koornmarkt en net op de Siel? Wij toch naar hier een beetje rustiger wijzen zo, maar uiteindelijk is het overal wel lekker druk. Ik denk dat het hier eigenlijk het drukste is bijna. Ja. En ja, deze muziek zit ik een beetje jongen, dus zo wat. Komt ik van een bepaalde artiest? Nee, nee. Ik kom hier voor de gezelligheid. Nou, volgens mij moet dat wel lukken. Veel plezier. Dankjewel. Nou, we kunnen wel eens even invrijen. Ik kom een beetje uit de drukte, want ik stroekel hier even... We rennen even een beetje uit de drukte. Eens even zien. Ga je met wat naar het zin? Ja hoor, ja. En maar waar ben je? Met een vriendin. Kom je met de buurt? Uit Marum. Sorry? Uit Marum. Oh, dat valt mij. En wel vaker in Dokkum West hier, maar de Aquareltijdsdagen. Ja. En wat vies ervan? Druk. Maar leuk? Druk? Ja, niet zo hoor. Ja, goed. En als ik een bierkop iets in de hand, maar... Nee, ik ben Bob. Ja, die zegt het hardop. Ja, deze keer wel. Ja, nou, veel plezier nog. Ja, dankjewel. Ja, ik denk we kunnen wel, ja, we doen gewoon nog in, hè. We zitten ook al lekker in. Misschien, ik zal eens even zien, deze. Even zien, kijk je met vrijen, hoe vind je met je? Ja, mooi. Ho, de kabel, wacht even. Nee, maak er niks. Ga je even terug de kabel ziet vesten. Maak er niks. Hoe vind je met je? Ja, leuk. Ja, leuk. Ja, hier, daar je toe, praten. Wat? Hoi. Hoi, hoe vind je je? Ja, mooi. Hey, kom je bij? Van waar ben je? Nee, ik bedoel, kom je ergens los van de markt bij of de Siel? Oh, wij komen overal bij. Ah, gewoon. Ja. Wat doen de hele tijd? En wat is nou het allerleukste plak in Dokkum? Ja, dat weet ik niet. Daar bij het Grutte ding. Bij de Grutte Siel? Ja, daar, ja. Ja, daar, ja. En waarom vies dat daar het leukst? Ja, lachjes en zo en muziek en alles. Gewoon mooi. Daar gaan we nou echt weer heen, dus. Oh, en doe je nou... Nou, veel plezier nog, meisje nou. Dankjewel. Bedankt, hè. Oh, hey, doei, veel plezier. Nou ja, zoals je hem zien kunnen, is het hier echt op de Korenmarkt in en al feest. Ja, en wij feesten echt nog even. En nog bouwen op de markt. Doei! Dankjewel Esto. Fijn Esto dat ik bij wist. En bleef natuurlijk bezig met die fijne reportages. Dat is dus een impressie vanuit de stad. De Korenmarkt kun je nog steeds in. De 24/7 zet daar de hele kade op een kop. Dus daar kun je gewoon nog naar taggen. En de Siel is nog echt de afterparty. Nee, dat is niet de afterparty, maar de afsluiting. Maar het Silierom, die met Boas. Bij iedereen die er van die optreden had. Hier achter mij word ik nog steeds los. Daar gaan we samen ook nog even naar zien. Ik neem je hem al vast. Ik even mij naar morgen, want dan is er ook een af toe dan. RTV NOF is in ieder geval de hele dag erbij. Houd uw site in de gaten op rtvnof.nl. Foto's, sfeerverlagen, etc. Worst ik maar wordt.
Daar hebben we omzien die er terug het team helemaal maken binnen. Wat gaan we morgen bijvoorbeeld dan nog staan op de Grote Breedstraat? Is er van alles gedaan, maar jongens, de muziek is dan super om naar te zien. Davina Michel natuurlijk, dat is de naam waar we morgen het meeste naar uitzoeken. Dan op de ziel ik nog de Hillsback Brass Band en Floorjack zag ik nog staan. Hier op de markt hebben we gelood, jazeker. En als denkt, ik hou echt van meer van het levenslied, dan kist ik op de korenmarkt terug. Want dan komt er echt nog van alles voorbij waarvan ik denk van nou, dat is toch gewoon fantastisch. DJ Wilfred Jelmer, Hille, Gaatse Bosma, nou wist, die Admiraliteitskrant hè, lees die gewoon en alles staat er gewoon in. Wij gaan nog even hier eens kijken naar de markt, want daar is echt een fantastische band aan de gang die ik al heel vaak jaren kent houden hier in de regio. En we gaan nu naar ze jaren. Hier op het podium op de markt, de band Jet Set. With a smile, there is no need to cry, for the tribe is hopeless. And still we call my name, and the month that all began will release me with a kiss. If I haven't tried to feel, if I have, I could have failed. These by careless words goes in my mind. So I won't let you go. I don't mind. I feel so I won't let you go. Hold up on free. It's fun to lose and to pretend. It's over, sound out sure I know a dirty word. Hello, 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 hello. When the lights out, this is dangerous. Here we
by the record machine. Knew he must have been about 17. The music's going strong, playing my favorite song, and I can tell it won't be long. He was with me, yeah, me, and I can tell it won't be long. He was with me, yeah, me. Sing it! Put it on the time in a jukebox, baby. I love rock and roll. So come and take the time and dance with me. There's an angel contemplate my fate. Do you know the places where we go when we gray and old? 'Cause I have been told that salvation lets their wings unfold. So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and this feeling of is there, I'm loving angels and still don't come really and true. Dames en heren, mag ik een heel groot applaus voor onze gitarist, Dennis!
jullie zin om samen even een foto te maken? Van je blote kont. Zullen we samen even een foto maken? Ik zag hier net een fotograaf, maar ik weet niet waar hij inmiddels is. Maar wij maken sowieso een foto. Samen met de cameraman. Wouter! Kom op! Waar is de... Oké, jongens en meisjes. Dokken. Ook aan de linkerkant en aan de rechterkant achterin. Hoog in de draaimolen. Waar zijn die handen? Oh. Waar is de fotograaf? Ik hoor dat het allemaal nog heel goed is met jullie stemmen. Dus we gaan even wat met z'n allen doen. Let vooral op de cameraman hiervoor. Ik weet zeker dat hij alles kent. Oké. Ah. Ik wil allemaal die handen. Country road. Dokken. West Virginia. Take me home. Met z'n allen, kom op. Country road. And to the bay. En dan jullie. West Virginia. Take me home.
van links naar rechts, van voor naar achter, van voor. Dokkum, een applaus voor jezelf. Ja la la la, ja la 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 la. En kennen jullie deze ook? Sleigh blows wild on the mountain tonight. Over the sea, kingdom of isolation. It looks like a queen. The wind is howling like this. Inside, who can hear it? Never knows I've tried. We zijn die handen. Don't let them in, don't let them see. People have to be, 'cause you don't feel. Don't let them know. Well, now they know. Dokkum. Can't hold you back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. Here and here let it go, let it go. Don't let nobody me anyway. Go. Put your fucking hands up. Hey, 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 hey. Let it go, let it go. Can't hold you back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door. Laat je horen. Here I'll stay. En jij jullie. And here I'll stay. Yeah. Let it go, let it go. Don't ever bother me Eitjes stikken. Ik denk dat we deze plein nog kunnen verbouwen. Ik wil er nog iedereen van links naar rechts. Ho, ho, ho. Doe gaan los met je zet. Welkom in de feesttent, doe maar lekker af. Het is jammer van de zolder, maar het dak dat gaat eraf. Hakken, beuken, springen, de hut gaat uit de bol. Allemaal van links en rechts, de tent die wordt gewoon. Allemaal van links en rechts, de tent die wordt gewoon. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gewoon. Naar links. Naar rechts. Naar links. Naar rechts. Springen. Met alcohol. We zijn niet meer te houden voor de vrouwen lekker vol. Zitten handen liggen, zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links en rechts, de tent die wordt verbouwd. Allemaal van links en rechts, de tent die wordt verbouwd. Allemaal van links en rechts, de tent die wordt verbouwd. Naar links. Naar rechts. Naar links.
En zijn in één keer wie ze aan het eind van hun set, jetset, ja, ging gebeuren. Dus we stroepen heel gauw naar uw studioplakje daar. En dat betekent echt helaas dat we bijna aan de eindkamer binnen van deze live-uitsturing op deze 8 september 2023. De tweede dag van de Alfde Admiraliteitsdagen. En morgen ben we er natuurlijk weer, want dan gaan we terug met nog een vol programma. Ik kan je die hele krant voorlezen hier. Er zit een heel programma in, maar Leomi, er zit echt zoveel informatie op. Ik zou dat gewoon lezen, er is zoveel te doen. Ik pak er een paar dingen uit. Dat reuzenradje hier achter mij, dat draait natuurlijk nog de hele dag terug. Morgen en overmorgen. Er zijn jazzbands morgen, foodtrucks zitten, de Hoenekop. En dat is misschien nog wel leuk, want de Hoenekop is wat jij erop jongen, maar dat gaan we voor je registreren. Morgen jongen van een kwartier voor Jochen tot 12 uur ben we er weer. Maar weer Atje TV op RTV NOF. En daar gaan we echt een stuk van het optreden van de Hoenekop zien laten. Dus dat hoef je hem helemaal net te missen. Dus zorg ervoor dat we gewoon lekker tussen bezien gaan. Of hier even. En dan thuis gewoon nog eens een keer. En voor de rest, ja, surf op admiraliteitsdagen.nl. Want er is nog zoveel te beleven de komende dagen. Momentje kun je ook inschakelen vanaf 11 uur. Eigenlijk al de weekend nieuwsshow door het verslag van hier. En ook vanaf 1 uur tot 6 uur. Samen met Omroep Friesland ook nog live verslag met beelden vanaf de markt. Vanaf de Silver dan ook maar. Dus je hoeft echt hier en al niet te missen van die admiraliteitsdagen. Wil je dingen met waarom zien? Doe dat op onze site rtvnof.nl. Zoek je nog eens op YouTube kanaal of op Facebook, Instagram, TikTok doen we het zinwürdig echt dingen op. Er staan hele leuke vlogs op. Esther en Demi doen dat vooral. Die ben net heel serieus, maar ze zijn wel heel leuk om te zien. Dus dat is zeker echt een oorreden. Dus absoluut wel. Wij gaan staan langzaam aan Aron. De ziel is helemaal clear. Het is hier clear. Ik denk dat het op een Korenmarkt 24/7 misschien nog wel even terugzet. De jetset gaat misschien nog wel even terug. Dus als je naar een feestje kies je gewoon heen komen. Namens alle vrijwilligers, mij ik afschiet nemen voor Van Jonne. Ik hoop je morgen weer te jaren af te zien. Kom erbij, hier in Dokkum of ergens anders. Snijden ben we er echt gewoon bij. Zenden we dit. En doen we natuurlijk kijk de Atje singalong een beetje zwaar. Dus alles bij hem thuis. Bedankt voor het zien. Doch voorzichtig. Wel rusten voor straks en graag ontmoet. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwalt en Dokkum en Kabel Noord. Zelfs in tijden van admiraliteit is er buitengewoon Ludema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema, partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum. Ideco Wonen Westergeest. Wij staan voor kwaliteit, gemoedelijkheid, de beste service en gezelligheid. Ideco Wonen in Westergeest bestaat 30 jaar. Wat is de tijd toch snel voorbij gefietst? Ons assortiment is verrassend en wisselend. Bankstellen, relaxverthuis, woonkamerprogramma's, belichting, vloeren, woonaccessoires, tafels en stoelen. Klanten beoordelen onze service gemiddeld met een 9,9. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Niks brutsen, ja? Tuincentrum Tuin in de Wester 1 is het grootste tuin- en groencentrum van Noord-Nederland. Met een schat aan buitengroen. Je vindt bij ons meer dan 35.000 vierkante meter met de mooiste leibomen, oude fruitbomen, heesters, coniferen en vaste planten. Maar ook voor mediterrane planten zoals olijven, yucca's en palmen moet je bij ons zijn. Want nergens vind je zo'n mooi en veelzijdig assortiment. Je komt vanzelf in mediterrane sferen. Gewoon in je eigen tuin. Kijk maar eens op goedkopeolijfbomen.nl. Of kom genieten van al het moois in ons tuincentrum in de Wester 1. Of je nu een tuin van formaat hebt of een terras of balkon. Voor iedereen en elke plek is iets
Tuincentrum Tuin. Piraten der Lage Landen. Vrijdag 29 september, Marum. Met onder andere Mooi Wark, René Karst, Henk Wijngaard, Ancora, Marco Schuitmaker, Jan Smit, Frans Duits, Stef Ekkel, Gerard Joling, Jannes en Benny Jolink. Info en tickets op megapiratenfestijn.nl. K. Venema Assurantiën, Regiobank de Westereen. Het vertrouwde adres voor het regelen van jouw hypotheek, verzekeringen en bankzaken. Persoonlijk betrokken en altijd dichtbij. Van ZZP'ers en grote bouwbedrijven, net Ian had meer een soort voor Raadsma. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de app of de webshop van Raadsma. Van pur tot bakkie pleur en alles ertussenin. Ijzerhandel Raadsma. 25.000 producten, tegenvlug leveren. Download de app. Zelfs in tijden van admiraliteit is het buitengewoon Ludema die uw tuin plaveit. Een prachtig stukje vakmanschap houden we in ere. Daar kan menig matroos nog iets van leren. RTV NOF dankt buitengewoon Ludema. Partner van de streekomroep bij de Admiraliteitsdagen in Dokkum.